Moet ik me van die aanpakken hier? Dat denk ik. En testen? Die doen het. Ja. Los. Uiteindelijk zit dit het worden. En want joh, er ben verscheiden allerhande plannen en opties binnen ja, de revue passeert. En dan moet ik even zeggen van ja, wat voor geld is er beschikbaar, wat voor mogelijkheden ben er. Maar hier net wat heger kent of nog wat andere zaken. Maar dit is uiteindelijk het meest haalbare binnen het budget wat we hebben. Beweegbare bregen, haast een webbregen, ja, die kost het samen een 1 miljoen meer dan wat hier kost het. Want die had veel zwedere fundering nodig. Het tweede is, er leidt een gasbuis onder terug. Nou, dan hier die verdiepen we maar. Want anders hebben we hier net nog diep gaan. En het derde is van ja, toch voor historische schepen, vonden wij de kalk eigenlijk te liet. Wanneer je zegt van nou, ik ga er een beweegbare brug in leggen, van de grote boten kunnen dan hier komen, maar dan moeten ze weer draaien. Ik vind dat je dan een combinatie moet gaan maken dat je door kan gaan varen. Mijn wens is dat het dan via de havenmolen naar Vegelingsoord is en dat je gewoon met de sloepjes rond kan varen. En dat is natuurlijk nog veel mooier. Het zou mooi wezen als de grote boten in de jachthaven blijven. En dat de sloepen hier naartoe doorgestuurd worden, dan heb je het meeste goede effect. Nou, en dan moet die sloepenhaven, die moet zich dan ook terugverdienen. We hebben een prachtige sloepenhaven, maar daar ligt nooit een boot in. Nou, en wat dat betreft, de openheid van deze brug is volle meer dan oren. Nou, wat ik in mijn openingsspeech ik zei, de eerste boordjes hadden er al een week al inlijn. Nou, en dat is dan een teken dat het wel lukt. Daar hebben we alle vertrouwen in. Voor jou is het natuurlijk fantastisch dat je de toeristen tot in het centrum kan trekken. En alles mee kan geven wat jou er heeft. En dat is voor de beleving heel goed. I saw my pension so high.
Dat zou best lekker zijn. Ja. Oh. Hoe lekker? Nee. Dat is dus verwennen. Dat gaan we nou proberen. Nou. Burenvlees. Ja. Nou, maar zijn je, ja. Jullie zijn de eerste die dit jouwste product mogen verkopen? Ja. Vandaag is de primeur voor ons. Oké. Ja. En jullie zijn? Wij zijn van Hotel De Herberg hier in Joure. En dat u uw werknemers allemaal? Dit is mijn... Nou, hoe ga je mij noemen? Mijn manager. Oh, jouw manager? I'm the big boss. Ja. Yeah. En dit zijn de dochters dan ook? Allemaal dochters. Allemaal kinderen. Ja. Maar wordt deze hele toko nu alleen gerund door vrouwen? Ja, op het moment wel. Ja. We zijn wel op zoek naar mannen. Ja, maar we willen nog wel een beetje jonge bang heren op het terras. Ja. Wij vallen oude harm, ja. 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 Zoeken jullie personeel? Nee, ja, dat zouden we het heel leuk vinden. Om met nog jonge een knapen team, op het terras. Ja. Ja. Voor in de zomer zijn welkom. Korte broek. Emmy. Ja. Ja, dat ja. Even niet al te kort. Ja. En ook geen hempies. Nee, ook geen hempies. Vlot. Ja, klopt. Vanzelf zelf humoristisch die en die lekker willen aanpoten. Oké. Ja. Mooi waarbij. Oh, Terrekoop, sorry. U zou, heb jou, zo'n menebouw bekeken. Met al je loze streken, die staan er mij niet aan. Nee, al jouw roze streken, die staan er mij niet aan. Daarom draai ik uit de hand. Durf wel eens lood, joh, zit hier ik met mijn oude meuk? Ja, gelukkig, ja. Weg met die oude meuk. Vintage. Vintage, oude, ja. Mijn werkenspel hoor, want hij draait om, maar ik jij niks. Oh nee, nou, volg mij. Arm, ik heb ongeveer 4000 LP's. Ja? En zo langzamerhand wil je een beetje wat opromen. Dus ik heb een selectie maken van verzamel LP's. Ja? Want wat is er leuker dan verzamel LP? Want hij is namelijk van ier of van ier periode heeft al de hits van toen. Dus als er een vinyl begist, ja? Mijn pick-up, dan weer verzamel LP's natuurlijk hartstikke leuk. Dan heeft hij bij wie spreken de top 40 van een bepaald ier. Dat is beter dan een LP, maar van ieder artiest. Voordat ik varieerde. Daar heb ik verschijnen van. Dus, dat is een oude bandrecorder aan elkaar je dan? Deze kost €1,250. En deze €1,200. Dan ben je net jonger als hoe ze Nij weer? Nee, Nij kost ze 2000 gulden. Dan is ze min toen lekker duur als een Nij auto. 2000 gulden? Ja, minimaal. Die hutte bandrecorders, die AK is die Revo, die kost toen lieke volle als een naaie auto, wist je dat net? Nee. De Roekster is wel lekker. Rick Hiel. Nee! Nee! Nee, serieus! Ik kan het heel leuk vertellen. We hebben in de rommel zitten, maar we hebben er een paar maanden, maar we hebben er aan de hand natuurlijk. Omdat het hoekje gewoon een keer aan de beurt weer. En nu hebben we het er een mooie dag van maken en die rommel, daar ben ik wel even vergeten. Ik ben lang blij dat het nou weer z'n vier is. En zo kan je heen wat er nou gebeurt. Blij wezen, ik vind het mooi. Jou hebt een mooie haven bij, een mooie waterspotvoorziening. Dat we binnen zijn grootschap bekend.